was fantastisch natuurlijk. Even lekker relaxen. Ja. En een geweldige kamer hier. Dus echt gastvrij ontvangen en klaarstaan met de routes. En het is heel handig, want je hebt hier een heel netwerk. Je krijgt gewoon een kaartje met nummers die je aan kan houden. En dat fietst gewoon heel makkelijk. Alles staat heel duidelijk aangegeven. Wij hebben gekozen voor de mijnenroute. Dus die gaat langs de steenkoolmijnen. Ja, door heel wisselende landschap eigenlijk. Dus dat kennen we zelf niet zo. In Steenwijk niet. Steenwijk waar wij vandaan komen niet mee. De Zwarte Beek is een leuk natuurgebied, natuurreservaat, waar we op de fiets ook doorheen gekomen zijn. Het is bosachtig en heuvelachtig. Even lekker van de stilte genieten. Ja, het was heerlijk rustig daar. Ja. Het is prachtig weer, het is gewoon heerlijk, even eruit. Dat zijn wel dingen die het toch wel heel erg leuk maken. Even.